De brandweer heeft in de nacht van donderdag op vrijdag een bootje in de Waalhaven leeggepompt. Het bootje ging steeds schever liggen door een afwateringspijpje dat verstopt zat. De eigenaar was aan boord aanwezig, maar kon zelfstandig weer van boord en had weinig last van het water. De brandweer gaat samen met de eigenaar zorgen voor reparatie.